Bij het mestverwerkingsbedrijf Agricompost in Waterswaard het vermonnen uit de brandwest. De brandwacht kwam uit meerdere wijnen, waaronder een groot wettertransport. De zwarte reekwolken vielen in de omkrieten goed te sjem. Omwenners moesten ruten en dwarren dicht houden. Bij de brand is net in verwoenen rekken en er is geen asbestvrij kaam. De gemeente Zuidwest-Friesland praat vandaag in een speciale raadsvergadering over het wienmoenenbesluit van minister Kamp. Daarin is vastgesteld dat er in de IJsselmaar een wienpark online wordt van 316 megawatt. Het college van deputaire steden heeft hier juist maar instemt. Beide hebben liever dat de wienmoen bij de oudstudie komen. Norma Mierema heeft een nij onderkomen voor haarzelf en haar bisten van in Noordhorn in Greenslaan. Daar heeft ze een oude pleers bij een stal gekocht. In juni baande Norma's Universum in Verwert heel uit. Daarbij kwamen ik verschillende bisten op het lippen. Vanuit het hele land kwamen acties op gang en er werd geld inzamelen. Juni is nog droog, maar in de rin van de nacht buien. Het wordt 10 graden. Morgen een soort bewolking, uit een trog Rijn. Het wordt dan 17 graden. De westenwind is matig ontkräftig.